De prima la compose Traou. Ben oui. Ja. Maar het is... Maar ik zei je, kerstmuur, die schrijven, die wat meestal meer heeft. Oubliez ma pochinique, collègue guirlandique. J'aimerais bien la France au Brezhoneg, pelouse et un gosse. Andere die is getrouwd. Hoe is de zoon? Nu is het Dan noem je niet. En dan zie je hoe, en misschien krijg je van. Ja. Michel, wie je que zonjo kan tam partout. On a un dude meer. Kalsnu. Uittellen. Ja. Ja. En wie je botten de kanen bij een hond gauw hiezige partout. We hebben maar een kleine nakke kanen laten heen. Ik maar ja. Het allemaal goed tellen. Dan juist. Als je niet respondigile kanen moet zo was. Ça parkeer. Ja. Après, wie je onneurd en celibatair te weten, wie je zonder. Ja, Castelodino wat ook wie je scoort. Peter wie je het en daar déjà. Javary. Ja. Wie je ondroes. Ja, Jalvary wie je het en daar. Ja. Mais beter wat dansen rost. Ben. En dan een roge wie die weer rost, wie je het dan. Ja, keizer priet. Ja. Wie je de trou normand, quoi. Keizer priet, ik ben die weer rost, dat ik friet. En die de meeste zassen. Ja. De Zigeri om tam. Ah ja, de rode fles. En wie je zoeben, kik zoeben, dousa pati, ja. Maar Peter niet. Roge rost. Zet hem heen, hoe zwart. De gasten tronken. Die zie je. De Zigeri. Ja. En Marie hebben ze die zie je niet. Die zie je niet door. Ja, en Marie hoe ook gevonden was. En Marie ook gevonden was, ja. Anne-Marie, moest bij wie je meer bij notoyo gaan doen, tout depuis wie je bij Sokos, ja. Een dentist, wel eens in Joas. Ja. En je weet niet, ja, liefst. Ja. En we blijven je niet horen, hier droeg. Ja. Ik laat mannen bij mij lesken trouwen. Bij Noto, ja. Bij Noto, ik ga op Bernto, worden we met hoe moesten. Ja, ik moet doen, maar ja. En dan die mama, Marie, met niemand befrequent, dat heb je niet wat champ, om kapel dus kwam ze, puis je fricot mort. Ja, wie je samen, fricot per mort. samen Marie reden. Ja. Kwam ze. Ja. En Marie kwam ze, te mooi daar prijs. Hoe heet dat fricot mort? Fricot, ja. Mais goed, dat fricot. Ja. Fricot, ja. Ik heb misschien klein met fricot. Ja, fricot. Kan je beaucoup. Ah, fricot in le pluriel. Fricot per mort. Fricot per mort, ja. Partout aan Marie Pegu, ja, hoe is je goed? Ja, pas aan Marie. Marie Noble. Marie Noble, ja. Fricot mort, de là, de fricot puis mort. Fricot per mort. Ja. Ah, ben bien, die droog, Ja. wie je fricot valius. Dat per mort. Ja. Ja. Wie je rood milken, de namizeien was. Ja. En niet de lagen, nou, je laat dan zoals je dan. Ah, je hebt niet maar kanto. Ja, bossen. Ja, gulle hier, hij kan toch niet brassen. Ja, maar ja, bossen. Ja. Nee, ja. Distribuer via hik, quoi, dans la maison. Dan ja. Nou, wat kan moeten zal riksel bibi die door en tam ze wie een tam kik fris bij maar moet zo. Nou ja. Ja, boer nog gaat wie je zal op een bocht, nou wie je een butter. Ja. Ja, dat is het vis gezal. Nan. Heel hostil wie je zal met van die poeien. Nan. Boeder, wie je prenen dat poefeer. Je zou pot 3 jaar de lakken die bezo. Ja. Ja. Wie je zal er. Ja. Hij kost die op een mooi lakken dan dol. Ja. Je lakken dan plus. Als je tems, hij lakken wel niet zo goed. Ja. En trainen. Ik denk wel. Je stol wie je hem zei, weet je hoe. Nou ja. Weet je het patter dat je zo verwacht is klappen. En dan door. Hij was goed rik. Ja. Als je lust hebt ter zon moesten de zallen. Ja. En goed wie een stripje dan. Ja. En wie je vals. Ja. Dat is een tamkik. Is verzagen. Ja. Vals. Ja, vaders. Moest het doen? Ja. En wie speciaal, quoi. Maar lasso. Hij is gezallen maat.
Après, lekker rik par zoeken. Wie je bij mezelf goed. Ja, bij mij maakt niet wie je gres zoeben lamprietje te zoeken. Ja, Ja. Oh. mais ma mère d'abord, si, mademoiselle Duvassé. Ah, Assistante sociale. hoppala. A gons we heer, waar mensen die zo trouw dat. Maar ja. A gons die is haar rond op pies aan de. Ondanks Ze waren niet al zo benieuwd. Maar geen door zo. Oh, wat doet lijn. Ik maar dat doet wel. Dus ça fait rien ça, là, et puis c'était dans l'andouille. Ah ben, là, moi, je ne mangeais pas. Ah ben, moi, je ferais. Voilà. Elle allait manger de la soupe tant qu'elle avait duré. Ah, ouais. Mais ça, c'était des protéines. Oui. Ouais. Ouais. Een certain plaats of je ten het gaan met kummer. Ja. Ah. Ja. Mais Bastien, dan niet, oui. Lekker, ja, moest het maar zoeken. Wakker is het. Lekker. Gezoomd water, ja. En niet weer maar Jean-Nicole. Ja. Ik kan een bomine bezoeken. Ik ga naar lekker jaar van doel. En dan laat hij toch de hik, toch de bedam. En ik kon het bij Jésus de toen gaan bij je zit. En dan laat hij me offert. Ja. Ah, minus bij toch al. Ja. Er is al die dag helemaal te zitten met zijn kan baden voor hier. Oh ja. Oh. Mais reste droit. Yeah. Mais c'est le Jésus Si qu'elle l'avait pas fait. qu'elle n'avait pas fait. Elle dit, goûte, contre mon juste. Tout le grand bail. Peut-être wel laten ze Jésus Brezhoneg. En estomac, dan Peter. Ik heb puller gran, bizar gran. Argonne, zo mooi de laarde. Hier, dans le machin. Oh, patatas à l'est, gourmet. Ja. A la idee. Oh, il t'avance, a pinguela. Ja. A ben zuur, de toeristische. Ja, heel wat doen. En maar zo wat je kunt daar krijgen. Er staat geen zeker de volste Ça, là, je les connais. Hein. Oh la. Dis quoi ce qu'elle Mais l'autre draag Guichal is, we blijven dan meer de reale Guichal. Ma hat. Dan ja. Ouais. Moi, zo ik hem de la camon. Gagne moi die goeie draag, juste toi. Hein? Gagne moi die goeie den draag. Ah bon? Mais on est wat ze gaan te ponen baskeer, pas die nitron is het. On weet wat Aha. pas die nitron is. Aga die handen zoeten. Mis hier, gemast wa Genien de zon hier maar even vader op zoeken hier moesten brengen konden ze al zoeken. Aha, deze mail had tot ling wemde. Gimap en Tout de zivi. de zibische. En we vergeten op zoeken meer daar bravaat. En nou gonte moesten maar het me. Nee, en daar waren we bij de nieuwe een toeristisch triebel. En je een toeristisch baan. Goed zoeken. Anders kan je bimmers maken wie goeie. Après Christine die non de service nee, on zo weer niks holt de Ruben. vol op een maschen van het schouder. Maar een toeristisch en naar bergen katten. Maar helemaal niet gaan. Hij gaat ook gewoon loes. Zet u. Mais hier, c'est me s'en vient, nee, moi, son temps de être, oh, mais avec, là, on dépend, oh non, pire. Non. Il nous bergt, Ja, wat dan wat. Loes ben naar bergen te mais nous compte la mannen, Non. Wat je dan poison. mijn mannen, bomine, pas zoeken, bedoel, la, te lang felicite, hoor. En dat is het, eigenlijk een laat, oh, het is maar zoeken naar die eerste halve, nu moest mais blazen, maar de bomine, bella, die, dan Peter hun lekker basis. Ah ja. Toch niet mars. Ja. Alltså, felicite dan. A goede, voor de beling, voor dit als buurzen, een zoekhuis, ja, nasia, en a goede toeristi. Oh, die. Deze bij me change kan nemen, laat niet dit met mijn goede waloes, toeristi. Die is kan, en dan ja, aan te, goede, maar per nog waloes. En de show heb ik een kan. Bier, nou. Ah oui, que là, on est pas Oui, la belle. La bière, ben, zo. Oh.
Oh, die was kan dan niet. Ja, Maar kon te zien hoe het begint posen. ja, En wat en de maas. en dan waren ze terug. Wat was die aan wil die meer? Ja. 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 Dan kan ze toch aan. Ja, dat is het al wel ja. Vive vai nella io vedo che se tu guarda il lago di Ja. e io a guida Ja. tra chi se la do a se tu nel golo bielno Aha. e io la che dal golo biel barago Aha. a golo di rago Ja. good pa we di rago de mes o a golo biel Maar hier was niet tegen daar. Ja. Probeer een vlot die bahara. Vandaag voor le bouillon bot koos. Ja. La. Oh. Ja. Die weer eruit over zo. ah Dat is geen pensioen. Zo. Gewoon basic ouais wesh. Nou ja. Sûr. Avec l'air good. Ik is Nou. Maar je laat dingen En dat wil hij veel goede, ja. En ik Je kan laat dingen binnen je derde te zeggen. Of niet gezeur. Dan mannen. Dat wil eens aan die kool naar kabomin Dan bezoeken. ja. Goede naar goede al hier. Ah, maar naar kool de. Zijn we zo en naar de goede. Goed, nou want dat shit.